De tweede brief aan Timotheus, hoofdstuk 1. Van Paulus, apostel van Christus Jezus, troch de wil van God, om de belofte oer te brengen van het leven dat in Christus Jezus is. Aan Timotheus, mijn lieve jongen. Genade, barmhartigheid en vrede, mij die joen worden van God de Heid en Christus Jezus uw Heer. Ik breng dank aan God, Ik breng dank aan God, dat ik, like als mijn voorouderen, mij een zuiver gewisse tjenje, als ik zonder ophouden nachts en daags in mijn gebedens aan die denk. Als die tranen mij weer in zin komen, heb ik een innerlijke langst om die te treffen. Dan zou ik toch alles hinnen blijd worden. Ik weet nog schoon van die oprecht leeuwen. Leeuwen dat eerst in je beppe Lois en je mem Eunice libben had en dat nou, daar ben ik wist van, ik in die libbet. Denk er dus om en rekel je het vuur van Gods genade jefte op, die in die is, meid ik die de handen oplein heb. Want de geest die God us joen had, maakt het us net schruten, maar vol van kracht, liefde en zelfstucht. Skam je die er dan net voor om van us Heer te getuigen. Skam je die lieke min voor mij die voor zijn zaak vast zit. Lei in stee mij voor het blied boodschap troch de kracht van God. Hij had us verlost en roepen om hem tawij te wezen. Net vanwege us dieren, maar vanwege zijn eigen opzet om us genedig te wezen. Die genade is us voor de oerouden tijden al joen in Christus Jezus. En nou is die aan het licht komen door het verschijnen van us verlosser, Christus Jezus, die te deer te neer te dien en het onvergankelijke leven onlicht gelitten had door het blied boodschap. Om dat boodschap aan te kondigen ben ik aangesteld als apostel en leraar. Daarom moet ik dit lijden ook ondergaan. Maar ik skam je mij daar net voor, want ik weet op wat ik mijn betrouwen zet heb. En ik ben er wist van dat hij besteed is en bewaar je veilig wat er mij te betrouwd had aan die grote dag. Had hij aan het voorbeeld van de zoene woorden die sto van mij jet hast, in het leeuwen en de leefde die in Christus Jezus is. Bewaar je toch de heilige geest die in us wennet, de Scot die te betrouwd is. Do wist dat ze in Azië mij alle jaren zitten litten hebben. Onder oren Figelis en Hermogenes. Maar de Heer mij barmhartigens Jaan aan Onesiphorus en zijn huishouding, want manig keer had er mij opmonteren. Hij had hem daar net voor skammen dat ik vastzit, maar doet er in Rome komen weer, had er alle waardien om mij te vinden en het is hem ek slagen. De Heere mij hem Jaan, dat er barmhartigheid vindt bij de Heer op die grote dag. En wat er in Efeze alle jaren wel net voor mij dien had, dat wist zo zelfs het beste. Hoofdstuk 2. Do dan, mijn jongen, wees sterk door de genade die in Christus Jezus is. En wat du van mij jet hast in het bijwijzen van gans getuigen, vertrouw dat ta aan betrouwde mannen die bekwaam binnen en onderjocht je ek weer oren. Draag die part van het lijden als een goed soldaat van Christus Jezus. Net iemand die in een actieve dienst is, bekrodigt hem om de zaken van het burgerbestaan. Hij wil het om zijn aanvierder naar zin dwan. Ik als aan een wedstrijd mij docht, krijgt er de prijs net als er hem net aan de regels houden had.
De boer die het zware werk docht, moet ek eerst zijn part van de vruchten krijgen. Prakasseer je maar eens nee oor wat ik zeg, want de Heer zal die in al die dingen insjoggen. Gaat Jezus Christus in omdenken, die uit de deden opwekken is en die uit het sky van David is. Daar gaat het blied boodschap oor dat ik breng. Om dat boodschap heb ik het zwier te verdworren. Ja, ben ik zelfs om in de boeien slaan als een misdadiger. Maar het wet van God is net onbannen lijn. Daarom kan ik alles verneren voor Gods uitkeersen volk, dat ja ik het heil winnen mij, dat in Christus Jezus is, de eeuwige heerlijkheid. Dit is een wier wet. Als wie mij hem stoon binnen, zullen wie ek mij hem libje. Als wie uithouden, zullen wie ek mij hem als koningen heerske. Als wie hem net meer kennen willen, wil hij us ek net kennen. Als wie ontrouw worden, hij blijft trouw. Hem zelfs ontrouw worden, kennen net. Breng dit de meesten ieder keer in zin en bezwaar haar bij God om striderage te maaien. Dat strijden is niet goed voor als om de tegenstanders in verkeer te helpen. Doch dien best om die zelfs betrouwd te tonen voor God als een arbeider die hem oor zijn werk net hoog te skamien, die het boodschap van de waarheid recht uitbrengt. Maar mij het heil lezen praat van niet, want ze zullen nog dieper wijszakje in de God lezens en haar leren zal voortfretten als de kanker. Hymenaeus en Philetus jere ek bij die lieu die van de waarheid aanrekken binnen mij haar zeggen dat de verriezenis uit de deur al west had en die mij sok praat het leeuwen van sommelijken verrenoveren. Likwijls, het fundament dat God lijn had, stiet vast en daar stiet dit stempel op. De Heer ken die ziens binnen en elk die de naam van de Heer neemt, moet hem vierhouden van ongerechtigheid. Nou had men in een groot huis net alleen een gouden en zilveren ree, maar ook houten en stenen. En wel het ene voor feestelijk gebruik, het andere voor trogendij. Als een hem zelfs van die verkeerde dingen reinigen had, zal er een stuk ree voor feestelijk gebruik wezen. Dan is er aan God wijd, schoon te broeken voor zijn master, kleer voor alle goed werk. Maar mij de begeerten van de jonkheid, en lees die uit op gerechtigheid, leeuwen, leefde en vrede. Mij alle jaren die de Heer aanroepen uit een rein hart. Maar ga net in op de dwaze en domme strijdvragen, omdat je wist dat daar striderage uit voortkomt. En een tjenstfeind van de Heer moet net strijden, maar minnelijk wezen voor alle jaren. Een goed leraar die geduldig kwee verdraagt en die mij zachtmoedigens en dwarsdruwers de dwarsdruwers te plak zet. Waar wit brengt God haar ter bekering, dat ze ter kennisse van de waarheid komen. Dan zullen ze weer ter haarzelfs komen en haar losmeidje uit de stroep, dat de duivel haar in vast hier om haar dwaan te litten, zat hij woe. Hartstikke 3. Maar denk erom dat er us in het laatst van de dagen zwiere tijden te wachten staan. Want de meesten zullen zelfzuchtig wezen, voel op jild, zwetsers, grutsk, lasterend, rebelsk tjen haar aden, ontankbaar, zonder eerbied, zonder leefde en zonder genede, haatsk, rabberig, onberooid, vreed, vijf van het goede, verraderlijk, domdriest, blastig, meer begien op geniet als op God. De schijn van frommen zullen ze ophouden, maar ze menen er niet van. Ek zulke mensen moest er die 4 van houden. Van dat slag binnen ja die in de huizen te wit.
Van dat slag binnen ja, die in de huizen weten te komen en zwakke vrouwen in de macht krijgen, vrouwen die onder de zonden bedobben binnen en troch allerhande begeerten drouwen worden, die al aan leren willen en nooit de kennissen van de waarheid komen kennen. Like als Jannes en Jambres het tjen Mozes in de kant zetten, zat doch ja het echt tjene waarheid. Het ben een lui die net goed met de holle binnen, en mij een leeuwen dat daar wijsmieten keert is. Maar ze zullen het net vier brengen, want alle man zal inzien hoe onverstandig ja binnen, liek als het mij die bij de oren echt gien is. Do likwijls has trouw mijn voorbeeld volgen, in onderjocht, houden en dragen, levensdoel, leeuwen, langmoedigens, leefde, staan vastens. Ek in mijn vervolgings en al het lijden, like als in Antiochia, Iconium en Lystra dat mij oorkomen is. Al die vervolgings heb ik dragen moeten, maar de Heer had mij uit alle jaren verlost. Ja, alle jaren die in de meenschap met Christus Jezus Godvrezend libje willen, zullen vervolgen worden. Maar dogeneten en bedragers zullen het slimmer vervallen met ze oren en ek haar zelfs op het doel brengen. Dolikwijls mast bluwen bij wat sto leert en in het leven aangenomen hast. Want do wist van hokker meesken do het leert hast, en dat do van jongs af aan de heilige schriften kennst, die de wijze kennen te behoud, door het leven in Christus Jezus. Elk schriftwoord is door God injoen en is nuttig om te onderrichten, om te weerlezen, om te verbeteren, om op te vieren in de gerechtigheid, dat de mensen van God voor zijn taak bekwaam wezen mij. Dat de mensen van God voor zijn taak bekwaam wezen mij, ja, te alle goed werk ter rest. Hoofdstuk 4. Ik bezwaar die voor God en voor Christus Jezus, die het libenen en oordeel je zul, en bij de verschijning van zijn koninkrijk. Verkondig je het woord, wees daarbij, bij tijd en ontijd, weerles, bestraf, vermaan je, leer zadwaande in alle langmoedigens die het onderjochtje nou inres vreget. Want er komt een tijd dat ze de zoene leer net meer verneren zullen, maar haar zelfs leermasters bien waar ziekje mij haar eigen smaak om te jaren wat ze graag jaren willen. Maar voor de waarheid zullen ze het eerst sluiten om haar naar de fabelstad te keren. Dolikwijls houdt de holle koel bij alle dingen, draag het lijden, doch het werk van een evangelist, meid je dien werk dien. Wat mij aangeet, mijn bloed wordt al als een offer uitstort en de tijd dat ik hier wijn moet is al komen. Ik heb de goede strijd strijden, de baan uitroen, het leeuwen behouden. Verders leidt de kransen voor mij klaar, die ik eerlijk verdienen heb, die de Heer, de rechtvaardige rechter, mij aan zal op die grote dag, en net alleen nog mij, maar alle jaren die mij leefde tijdig hebben op zijn waarom komen. Doch dien best om mij gauwens bij mij te komen, want Demas had mij zitten litten om ter de tjentwurige vraat lever hier en is naar Thessalonica reisge. Crescens is naar Galatië tagien. Titus naar Dalmatie. Alleen Lucas is nog bij mij. Hel je Marcus op en neem hem mee, want ik ken hem schoon broeken voor het werk. Tychicus heb ik naar Efeze gestuurd. Als du komst, neem dan de reismantel mee, die ik in Troas bij Carpus blauwe litten heb. Ek de boeken, vooral de perkamenten. Alexander Smit had mij gans kweer aandien. De Heer zal hem der neffens verhielden.
Neem do die ek voor hem te wacht, want hij had tegen tjen us worden steen. Bij mijn eerste verdiegening had net een het van mij opnomen. Alle jaren hebben ze mij zitten litten. Mij het harren net aanrekenen worden. Maar de Heer had mij bijsteen en hij had mij kracht joen. Zo koe troch mij de verkondiging al heel tot de eindbracht worden en konden alle heidenvolken die jaren. Zo ben ik verlost uit de bek van de leeuw. De Heer zal mij ek verder beschermen tegen alle aanslagen en mij behouden in zijn hemels koninkrijk brengen. Hem mij de heerlijkheid wijzen in alle eeuwigheid. Amen. Doch de groetnis aan Prisca en Aquila en aan Onesiphorus zijn huishouding. Erastus is in Korinthe blijven. Trophimus heb ik in Milete blijven litten om ter ziek weer. Doch den best om nog voor de winter te komen. De groetnis van Eubulus, Pudens, Linus, Claudia en alle broden. De Heer wees mij dien geest. De genade wees mij jemme alle jaren. Pudens,